We want to show you guys. Something. Are we pregnant? Waarvan laat ik zien, maar wat is dat positive? It's positive, yes. We were at the doctor. Kom. Oh, look, Mos. As twee stripjes. Daar's een stripje, man. It's two. One stripje. Maar die een is donker as die ander. It's positive. So julle is pregnant. Ja, hy's goeie nuus. As dat julle goed. Is it true? It's true. Yeah. So that's the pain I've been experiencing. My goodness. Julle reg om ouma en oupa te wees. Ja, geluk vir julle twee, maar nou julle moet mooi kyk daar na my Hy meisie. Yeah. Call the ego back when you must show him some also. Kan see you. Congratulations, Diego. Hey. Is it real? It's fake, man. It's real. Why does everyone think it's fake? Is that a one line? Look here properly. Still right. Hey, young. Congratulations. Yes. Hey. Yeah, you guys are excited. Hey. Are you in the front seat? Why? I was in the front seat. I thought you won't tell me. Can't keep it. How do you feel? I don't know. Are you telling me? Yes? I had no choice. He's excited. Uh, Oh my word. I'm gonna be auntie. please don't tell anyone. Please don't tell anyone. Yeah. You're Only gonna tell mom? I first want to wait for my first checkup, which is the 14th of June. Once everything is fine, then I'm gonna tell her. Because I'm in a lot of pain. Yo. Yeah. So I first want to give the go ahead, and then I'm gonna tell her. So only you and Auntie Carol them know. And Chad. Okay. Say hi. Nice. Hi. Are you recording this? Yeah. Oh, my reaction. Uh, I'm your auntie. Finally. Yeah. Oma groot kiwis. Ach, te prachtig. Te prachtig. Nou kan je het nog een keer. Waarin? Nou moet je van alles in. Daddy en mami. Gaat nou. Nee, oma grootje, nee man. Oma gaat oma grootje, ja? Oma grootje. Ja, ik ken jouw pa. En Erika is opa en oma. Ja. Maar oma moet van niemand nog zeggen, nie, no? Erika was opgemaakt, dus. Ons het het... Look, one, look here. Look here, look. Look. Look in the camera. No. Oma, die 15e gaat ons dochter zien. Voor de eerste keer. Lovely. Ik ben zo opgemaakt, mijn kind. Ik wil oma's gezicht zien. Ja, is dat? Ik heb zo opgemaakt, joh. Wacht je blank van die story. Weet je? Ik weet niet, ons gaat eerst die dochter zien. Die 15e. Ik weet niet hoeveel ik er zie. Jo, oma is hier lekker nie. I have the worst cramps, oh my word. Gestaan to pee, ek van die krampe. Jo, het was... Wat kousen heb je dan trek? Ik heb kousen aan. I also have a heating pad, but I keep it on low.
You know what? Ma, you see that feeling when you have diarrhea, no? Dan moet ek toilet toe, die kram voel, die is wat ek voel. En as ek toilet toe gaan, en dan poe ek, dan voel ek bitter. Jy moet nog dogter sien vir die. Ek weet ja. So ons het 'n appointment gekry vir die 15de, hy is in die next 10de. Nee, jy dan kan ons as opgaan, niemand sê nie. Ja. So dogter moet, ek so maar, echt goed te zijn, al veel warm. Ja, but is it 2 lines? Toeda. This is an old one, I don't show. Jo. Yeah, too. You can see it. I can see it. Yeah. Jo, baby. Oef. Jo. Ja, kom maar nou. What? What you say? Oh, Jenna. Really? For real? We found out last week. Last week? I think Wednesday. And now what is happening? What is gonna happen hier met tranen? Jo. Het is baie fetjes. Ja. Jo? Say hi. Say hi. Hi. Hoe gaan het? Ag ja, julle nie haak, ons kan nie klaar nie. Ons gaan maar net so trap vir trap vorentoe. Ja, goed. Yes. How was your day? Ja, het lyk normaal. Ek het daar vir Renee gehelp so lang aan my plekkie daar. Wat sy besig is. Okay. Ben je tevreden? Bij die vrienden, ja. Zit een plekje aan wat zij opzet. Okay. Ja, ik mag wel daar vermoeden en zo aan, ja. Oh, nice. Happy Father's Day. Oké, we zien wat dan zie ik dan. Want mijn gezicht is, kijk hier, als zo'n move, nou, als dit kinaga pampie, als die kleintje, ja, congratulations, hè, lekker jala man. Ek weet ja, jy praat van, jy kan nie op die toilet sit nie, is die bizarheid dan. Ja, but what did you get your reaction? Nou, kijk, ek weet dat man, my tand het mos gepijn aan aanka, my chikie, my tandpijn het soos, en maar my kinders pregnant is, net soos hy. Sjoe, God bless you. Het opa sy eerste Downers kleinkind gesien. Ja, nogal, hè? Is hy niet geen? Hij vond je, ik wil even nogal. Ja, hij moet komen, jongen, hij moet komen. Die army wacht voor hem. Wanneer gaat ons hem zien? Wanneer gaat ons hem zien? Kijk die. Ja, wanneer gaat ons hem zien? Opa laat hom sien as ons huis toe kom, whenever ons huis toe kom. Ja, jullie moet misschien nog buiten daar. Ja. Nog had je zien, nog bijvoorbeeld, zij moest hij kan bijvoorbeeld nog in Amerika, joh, misschien plus naam. Ja, dat is wat werk. So sy gaat 'n American ID het. Kan je die change? Ze moest het Amerikaans. Dat is het zaak, hè. Nou, jullie wel treden, dan zullen jullie kunnen gesteel. As mos ons kan. Hulle kan nie ons kan Ja, maar dan moet jullie kunnen registeren daar. En zie. Als je daar komt, moet jullie kunnen registeren. Als je daar is, moest je. En als je hier in Zuid-Afrika moet jullie kunnen ook registeren. Ja, gaat hy al twee kante. Dan kan ek aan al twee kante bly. Yes. Ja, ik is blij voor jou, Jody.
Ja. Julle seën julle.